Oké, en je weet zeker dat hij mij een knuppel wil verkopen? Ja. Voor 35k. Hij heeft gewoon vuurwapens. Oh, vuurwapen. Wat kost dat dan? Hoeveel doe je die spliffen? Ja. Oké, ik weet het niet, man. Ik heb echt zo'n gevoel dat ze me weer gaan scammen. Maar ik wil ook de proef op de som nemen, weet je? Ik ben nou pas een tijdje. Dit hoort hij trouwens ook niet. Ik praat nou eventjes met jullie, maar je ziet mijn webcam niet. Ik ben nou een tijdje hier in Future. Een paar Werkt het weken. nog? Zou ik zeg maar al zo snel twee keer gescand worden? Is dat echt zeg maar die vibe hier in de stad? Auto, Ja of nee? hier. Ik ben echt heel benieuwd. We gaan het checken. Wow, wat in welke rare auto kom Hey, dit is een je? goede. Deze auto heb ik ook, man. Ja. Jij bent Hamza? Stap ook even Hamza, ja. Oké. Okay. Nou, goede naam. Stap in, bro. Hallo. Yo, hallo. Nou, hoe. Wacht, ik zal eventjes mezelf een beetje op fluister zetten, want niet iedereen hoeft dat te horen. Hoort dit bij jou, deze wegpiraat? Nee, man. Oh. Nee, wie is die blauwe auto? Ja, geen idee. Ja, ik hoor. Die doet niks. Hoe gaan we de deal doen, zeg maar? Ja, kijk, heb je een telefoon op zak? Ik heb een Ja, ga telefoon naar op zak. Moskou trein. Tante slim ben je, sukkel. Nee, wacht, kijk. We gaan gewoon even hier staan. Ja. Ja, ik zou best wel snappen als je mij niet vertrouwt. Aangezien ik niet in de luxe auto kom, maar ik kan hem ook wel gewoon laten zien. Nee, maar ja, ik vertrouw je nog minder als je met een dikke Bentley aankomt zetten, vriend. Ja. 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 Kijk, ik denk dat we allemaal wel gewoon nieuw zijn en we allemaal geld moeten verdienen. Dus ja, ik heb Ja. deze gekregen van de maat omdat ik een heel mooi kaaltje had gegeven. Maar ja, ik heb er niet zo aan. Omdat je een heel Toen mooi deze wat had gegeven? een heel mooi hintje. Ik had gezegd van dat ik werd achtervolgd en toen hadden we deze op mijn Oh, rib, konden zeg ze hem maar. rippen, juist. Ja, dus toen heb ik deze gewoon gratis gekregen. Maar ik heb er momenteel niet zoveel aan, dus wil ik er gewoon vanaf eigenlijk. Oké, maar en hoe gaan we dan de deal doen? Want dan ga ik jou weer 40k geven en dan heb ik weer niks. Ja, ik doe hem gewoon sowieso, ik drop hem gewoon. Dus, Je ja. dropt hem. Kunnen we dat ergens vastleggen in een steegje of zo, dat ik dat ook kan zien? Ja, kan En wel. dan krijg ik Ja. zeker daarna, nadat ik Hoe hem bedoel heb. je? Nee, maar drops dat kan despawnen, dus dat is sowieso. Het ding is. Leg hem dan in je dashboard anders. Ja, en dan pak je hem nu weer uit. Dan Ja, kunnen we best dan. gewoon eerst gaan pinnen en dat we dan. Dan leg ik ook. Ja, maar dan leg ik het geld erin en dan. Nee, je hoeft het geld niet erin te leggen. Je dropt het gewoon op de grond en dan drop ik in diezelfde drop nog die bed, zeg maar. Oké, en dan? Ja, en dan heb jij een knuppel en dan heb ik het geld. Tenzij je allebei pakt, toch? Nee, dat is. Ik ga niet scammen voor 30k, want ik heb zelf ook gewoon 3 ton op de rekening. Oh, zo. Maar het Gaat ding is, ik ben aan het goed. sparen voor een baller, ja. Klopt. Voor een Dit is baller? ook gewoon. Ja, voor zo'n auto met de twee banden op de achterkant, zeg maar. Oh, oké. En even een vraagje, want stel het gaat goed en ik heb straks die knuppel. Ja? Dan loop ik door de stad te rennen met een knuppel op mijn rug. Dat is Zo, hier onhandig. zijn mijn tas Heb je op die rit een liggen. huis? Heb je een appa? Nee, ik heb dat allemaal niet, nee. Ruim maar kleding, ik stond hier in tas op. Nee, wacht, hier in de buurt is sowieso een garage. Heb je die auto in je garage of? Ik heb dezelfde auto als jij hebt. Ja, dan kan je hem misschien zelf in je dashboard zetten daarna gelijk. Ja, En dat is goed. dan zouden ze hem niet meer mogen overvallen. Oké, en een tas hoor ik. Wat moet ik daarmee? Ja, een tas dat moet je op zak hebben zodat ze die knuppel niet op je rug zien. Dan kan je hem ook sneller trekken, En zeg die maar. kan ik hier halen of niet? Nee, dat moet je gewoon bij de kledingwinkel doen, maar moet je gewoon een tas omdoen. Oh, je hebt niet echt een tas die je bij de winkel koopt die je echt omdoet. Nee man, alleen een outfittas is dat, maar dan kan je gewoon een outfit switchen. Oké, nee, Ja. dan ga ik even pinnen. Is goed. Dan wacht ik hier, ja. Oké, boys, ik zeg jullie heel eerlijk, ik vertrouw het steeds minder en minder. Het is zo erg scamachtig dit, maar ja, we gaan het. Ik moet het proberen, man. Hoeveel moest ik eigenlijk. Hoeveel was het ook alweer? 35, toch, zei hij? 35k. Nou ja, we gaan het zien. Opnemen, hoeveelheid? 1, 2. Dit gaat wel anders dan bij die andere, want hij wilde gewoon met mij een telefoonnummer uitwisselen en dan doen. Wat op zich dommer is, want dan heb ik ook zijn nummer. Dus dit zou een betere Ja, scam man. zijn dan die andere guy. Schulf? Ja, ik ben wel oud, maar ik weet mijn pincode nog wel. Kijk Hi, uit dat we niet. Och, Jezus, ik zag Nee, het goed. licht uit mijn ogen geblazen worden. Nee, joh, maar goed. Even plekje zoeken. Ja, ik weet al iets, denk Ja, ik. moet ik dan ook eerst Hoezo, mijn auto pakken weg? of is dat Ja, handig? hier naar links inderdaad. Dat is wel slim. Gewoon Neem ik hier dan ook zo. mijn auto meteen mee of niet? Wacht, ga je het even gewoon heel van de dashboard doen? Ik pak het er niet uit, hè? Dus je weet, je zit sowieso op Ja, mijn maar wat auto. moet ik. Ja, maar dat Gewoon even deze. dat ik zie dat je het überhaupt hebt. Ja, Want. maar je hebt toch gepind net?
Ja, misschien word je 3k gepind. Waarom zou ik dat doen? Dan pak je toch die knuppel op mij en dan zeg je hier met dat geld. Nee, je mag niet strippen en scammen tegelijk als goed is. Oh, maar hoe weet ik dan dat jij die knuppel hebt? Oh, dat is wel een goed ding, ja. Ja, dat is het. Nou, oké, jongens, ik ken jullie niet en toch ga ik jullie vertrouwen. Ik vind het heel moeilijk. Oh, ik kan niet in het dashboard nu. Nee, doe maar gewoon. Wat zeg je? Ik ga alleen even zien als je het hebt. Ik pak het niet op. Als je even in het dashboard kan. Ik hoor je maat niet zo goed. Ja, hij staat op whisper. Ja, heb je het in het dashboard gehad? Nee, nog niet. Als je het even in kan doen, ik pak het er nog niet uit. Oké, boys, dit gaat sowieso mis. Maar let's go, man. Fuck it, we gaan het gewoon doen. Oké, ja, zie je? Het is erin. Ja, het zit er. Is goed. Zie je even? Kom, loop maar mee, ja? Donker licht. De fout is goed. Allee. Als je hier kan droppen, dan drop ik gelijk de knuppel erin. Ik heb het in het dashboard gelegd nu. Zit het in die dashboard? Oh. Ja, dat zei je toch? Ik heb het al gepakt. Oh. Heb je het al gepakt? Ah, ja. Handen? Handen dan omhoog. Oh, jullie gaan het toch doen? Ja. Ik heb het toch... Toch maar fouilleren. Oh, waar ga je hem op? De telefoon op de grond gooien. Een telly? Wil je die ook hebben? Jongen. Ik moet even die telly op de grond gooien. Ai. Kijk, daar ligt hij. Mag ik hem wel terug? Met je telefoon? Ja, waarom wil je die hebben? Nee, man. Voordat je mij niet kaalt, man. Hey, ciao, Abby. Ai, dit is wel weer heel erg minder, hoor. Maar het was te verwachten. Ja, yo. Zo typisch dit. Zo typisch, jongens. Oké, weet je. Al die criminelen. Ik bedoel, ik heb er ben er twee tegengekomen. En, ja, ik weet niet. Ze zijn eigenlijk alleen nog maar, wat ik tot nu toe 100% scoren, ze willen je eigenlijk alleen maar scammen. Ze willen je niet echt het criminele circuit in helpen. Ze willen je eigenlijk gewoon alleen maar scammen. Ah ja, kijk, ik heb wel mijn telefoon dan weg moeten doen. Nou ja, dat boeit me niet, want ik heb toch praktisch geen mensen met wie ik bel. Maar het was zo overduidelijk weer. Ach, aan de andere kant, hè, het hoort bij het spelletje. Ik doe weer even een rondje. Ja, wat is het? Elektriciteit. Nee, elektricien of postbezorger. En dan heb ik het wel weer terug. Maar het is wel een beetje typisch dat dit toch wel de vibe is in de stad. Dat is wel echt jammer, man. Maar ja, goed, het hoort er een beetje bij. Nieuwe spelers willen ze blijkbaar niet op deze manier helpen. Maar goed, ik weet in ieder geval van twee jongens dat ze al niet te vertrouwen zijn. We gaan gewoon een deel 3 maken. Misschien maken we wel gewoon een reeks met kijken hoe vaak we gescamd kunnen worden voordat iemand te vertrouwen is. Dat vind ik op zich wel een goed idee. Gaan we gewoon weer een deal aan. Gewoon weer als een NPC gaan we er gewoon weer in. Wat ik nu ook gedaan heb. En dan gaan we kijken of deze persoon dan wel te vertrouwen is. Wanneer ga ik? Jullie mogen het misschien in de comments laten weten bij hoeveel manieren of hoeveel pogingen ga ik eindelijk eens een keertje een knuppel krijgen. Want mensen zeggen, ja, ik ga niet voor 35k scammen. Maar uiteindelijk scammen ze wel voor 35k. Dus het is, blijkbaar is 35k toch wel veel geld of zo. Geen idee, man. Jongens, bedankt voor het kijken. Vergeet niet even te abonneren, te liken. En tot een volgende video. Later.